Beste going, lekker Joran. Lekker Joran, hè? Wat heb ik al eindelijk op gezien? Gelijk daaraan toe. Mensen, vandaag hebben we nog een bestuur van de van vis. Vandaag is ik bij de varen voor onder een standaardton. De vinnige aftermiddagsessie. Ik kijk of ik een paar mooie visjes kan vangen, mooi behalve of karpje of twee. De kom ik 5 stukken in. Kijk eens of ik een paar kan vangen. Dan gaan we. Oh, mooi. Dat is niet nog mooi. Esse é um menino pequeno, mano. Esse daí. Ah, não. Quieto. Aan. Weet aan zo. Die nou groot zijn. Kom maar uit zien. Die nou vreselijke blij vis niet. Maar als we maar gewoon kijken wat die aan is. Oh, dit is een vreselijke bal. Oh, jou niet. Oké man, hier is het vis, hier is vreselijke bal. Zo 10 minuten delay. Komt hier vreselijke vis uit. Maar nou ja, we gaan zien. Dus ik was zo komt terug. Maar kom maar. Nee. Cheers everybody. Thank you. Hij was dan niet een vreselijke ding geweest daar niet, maar misschien dat ik hem kan upgraden. We pas nog. Misschien. En dat is de lekker Joran. Lekker Joran, mensen. Dat is lekker Joran. Dat is wel denk ik het leuk, man. Dat is helemaal in je schoenen uit. Ja, oké. Dat is goed. Dat is niet aan. Dit is een mooi stuk. Dat is helemaal lekker getrapt. Hij is net gepakt. Ook is een mooi visje. Maar dit is helemaal lekker getrapt. Hij heeft midstream gevat hier in. Hij heeft een beetje midstream gevat. Zo heb ik het al denk ik een visje. Het lijkt daarom zo. Met mijn skip met die nou krijg. Ja, lijkt me dus een bal. Nu is het een monster, niet naar een kat. Oké. Baller. Je kunt het ervoor af. Die zegt. Hey. Ja. Wat zijn mensen? Het is niet een vreselijke ding wat ik gevangen heb, niet? Ik heb een vreselijke ding. Het is een mooie bal, weet je. Niet zo slecht. Eerst wel denk ik een beetje de hele middag. Maar daar is hij. Ah, een mooi visje. Niet slechte vis. Een mooi brein van die water wat afgekomen is stroom. En nou ja, ik was zo van terug gaan. Lekker man. Als hij. Ik zeg het, dankie. Cheers, zo goed. Oei, gooi nou. Oké. Dat gaat, hè. Mooi man.
Ook weer bij. Niet weg. Wat dan? Wat dan? Ja. Wat? Lekker. Denk ik aan. Aangeven. En ook kant op. Ja, dat is het. Nog een nog. Ja, oké. Ah, ik denk het is mis. Ik heb hem zo vanaf gejaagd hierdie ding. Maar ik weet niet of hij aan is of niet. Af, af, af. Goed. Oh. Even adem. Awesome. I think it's nice. So daar zijn mensen nog een lekker tripje voor van vis. Niet veel vis gevangen, een paar kleine babertjes en zo, maar dat is dit. Gaan partykeer maar zo. Dank jullie allemaal voor het kijken. Jullie met like, comment en subscribe hieronder. En zie ik aan jullie mensen de volgende keer.